zit stil bij het fornuis. Aan het raam staat verdrietig haar kind. Want nog steeds is vader niet thuis. Omdat hij het weekloon verdrinkt. Dan rent plots het kind door de kou. En hoort in een kroeg vader stem. Het pakt hem bedeesd bij zijn mouw. En vraagt dan met bevende stem. Ach vader lief, toe drink niet meer. Ik vroeg